De wedstrijd zet min uiteen voor Boetenpost, want na een liedje al scoort Dylan Drent de 1-0 uit een uittrap van de eigen keeper. Het gaat zo hut en dus komt Seerobben op 1-0. Maar Boetenpost, dat stelt gauw warder op zaken. Het is nog een paar minuten later dat Rob Dijkstra uit de facet van Martijn van Roeden de 1-1 binnen zit. En dan gaat het hut. Rick Wening, hij krijgt de bal rondom de 16. Frommelt hem langs alle tegenstanders. Uiteindelijk jouwt hij de bal aan Rutman Loonstra. En hij zet Boetenpost voor het eerst deze wedstrijd op een voorsprong. Boetenpost gaat dan terug. En ja, let op. Het is een fantastische goal van Rolf Diek. Hij rent perfect tegen de bal aan. En maakt er 1-3 van. En binnen 4 minuten vallen er 4 goals. Van 1-0 voor Seerobben staat het nou 1-3 voor Boetenpost. De fans van de Blauwkes vieren het feest al. In de tweede helft gaat Boetenpost verder, maar werd het de eerste helft eindigen is. Rolf Diek, hij krijgt de bal en hij is technisch. Had een goede individuele actie in hoes en zet Boetenpost op een 1-4 voorsprong. Ze binnen op kampioenskoers. Het feestje kan vierd worden. Het wordt zelfs nog 1-4 en 1-6 in de laatste minuten van de wedstrijd. Het wachtje is op het laatste fluitsignaal en als dat er dan is, dan barst het feest los voor Boetenpost. Voor het eerst in de historie promoveren ze naar de haatklasse. De wedstrijd is afgelopen. Door deze overwinning is Buitenpost de kampioen van de tweede klasse 1. Buitenpost Ja, het is aan iedereen. Dit is gewoon een grote ontlading. Dit is fantastisch, man. Mijn tweede keer op rij, maar voor Boetenpost, ja, iedereen, maar zijn hoeveel mensen er binnen. Ja, dan is dit fantastisch. Ongelooflijk. Als je kijkt wat we echt met z'n allen hebben gepresteerd. En dat hadden we echt nooit verwacht. Vorige week bij Winsum stonden er allerlei Boetenpostmeesters. Toen kon het al. Toen is het net lukt, maar nu lukt het. Iedereen is mij, iedereen is blij. Ik wist dat het leefde in Buitenpost. Alleen, ja, dit is ongelooflijk. Je ziet het van jong en oud. Van allerlei soorten. Iedereen is hier. Iedereen is hier voor ons. En we hebben het, wat ik net ook zei, echt met z'n allen gedaan. En ja, ik zie wel hoe ik vanavond thuis kom, maar ik weet het gewoon niet. Zo mooi. Allemaal voor links, de rechts, de 13 wordt gewold. Allemaal voor links, de rechts, de 13 wordt gewold. Naar links, hey, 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 hey. Naar links, hey, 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 hey. Naar links, hey, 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 hey. Nee, van der Weijden Lokweeske, als je kampioen wordt, je hebt een bad, een douche er dan bij. Ja, die heb ik al gekregen. Hè. Dat was gelijk zo, dus rot jongens. Maar nou ja, ik gun het ze mogen het 1 keer doen. Ik vind de jongens, die moeten hier echt van genieten. Die hebben het gedaan. Als trainer heb je daar geen invloed meer op na de wedstrijd. Hè. Je bent in de week bezig met trainen. Maar ja goed, ik zal er vanavond nog wel wakker liggen van hoe mooi dit is. Ja. Manje in Friesland joert een uitgebreide reportage van de kampioenswedstrijd van VV Boetenpost.